Ik heb genoten van de lessen met Gaby. Gaby denkt mee over hoe je je kinderen in hun kracht kunt zetten. Hij daagt ze uit hun comfortzone te stappen. En je ziet van de kinderen per les groeien in het zelfvertrouwen en uitproberen van dingen. Ik vond deze circusles superleuk. Ik zag dat de kinderen helemaal opbloeiden, heel erg enthousiast waren en heel leuk vinden ze het.